welkom terug naar de maand van mei 2016. En ik moet wel zeggen, bedankt voor de terugkomst, bedankt voor de likes, de share, de comment en alles. Subscribe. Oké, mei. Voor al de mensen die hebben verjaardag, die wordt jaardag in mei. Het is een fantastische maand. Het is so far the best maand. En ik moet wel zeggen, gefaciliteerd door iedereen die is jaardag in de maand van mei. Omdat het wordt echt een fantastische maand. Ongelooflijk. Oké. Het is die maand van de gematigd. En wanneer gematigd komt op, het is de element of de aarde en de element of de harde. Ja, de element of de harde. En de kleur, die trefwoord, dat is geduld. Ja, het trefwoord is geduld. We moeten geduld in deze tijd hebben, oké? En wat nog meer, het is de maand waar de zodiac element is een earth element. En ook de element van de energie is ook van de hart. So het is fantastisch voor iedereen die in de eerste beginnen van mei is geboren. Want het is fantastisch. Goede nieuws, goede dingen komen naar je toe. Oké? Wat nog meer moet ik vertellen over? Het is gewoon balanceren van alles in je leven. Het is fantastisch omdat het is de earth element maand. Dus het is de maand van de harde. Dus de harde balanceert alle de rest van de energy vibration. Alle de rest van de zodiacus en sterrenbeeld. Dus als een maand komt met die energy vibration of dat, het is just gewoon fantastisch omdat stabiel en balans komt in je leven. En het is een jaar van karma clearance, so het is gewoon fantastisch. Als ik heb gezegd dat iedere keer ga ik iets nieuws inbrengen. Vorige maand heb ik de zodiac ingebracht. En deze maand ga ik inbrengen iets wat veel mensen wil niet over nadenken, wil ook niet connect daarmee. Maar deze lezen en energie om te weten waarom en welke energy vibration moet je weten over je birth chart. Als je niet over je birth chart weet, dan kan je een lezen van mij bestellen om te weten welke arcanen govern je. En dan krijg je algemeen lezen van wie je bent. Oké, in dat lezen krijg je zoveel informatie dat je dacht, wauw. Oké, maar daarbij, we moeten ook weten welke solar system, welke universe of welke galaxie zijn wij van. En ik bedoel, kijk, zoiets als iedere zodiac sign is governed door een bepaalde planeet. Nou, de number 5 vibration van deze maand is de vibration van Mars. Dus als je hoort over de Martians en zo, daar zijn beings die zijn ook van Mars hier. Er is een ander nieuwe dat sommige mensen weten over en sommige niet. We praten over de Andromeda solar system. En daar zijn ook Andromeda's beam hier op deze planeet. En ook hier in Nederland. Overal op deze planeet. Het is tijd dat wij allemaal gaan zoeken onze soul family. En onze ziel wandelen. Niet in de sens van een relatie, maar je groepen wie je hoort bij. Dus Andromeda is een van de beams, wij noemen ze beams, die zijn op deze aarde. En de Andromeda zal de vibration uitbrengen en even connect
met de beams of weet je wie je bent, die als je daarbij oor bij de Andromedas, oké? Deze beams zijn zo aardig. Ze denken alleen vrede en liefde. En ze zijn hier om ons te helpen. Oké? Je moet beginnen om te connecten met je soul group mensen. Het is heel belangrijk. De meer dat je connect met je soul group mensen, is de meer ontwikkel je jezelf en kom je echte zelf naartoe. Oké? Je soul group, deze zijn mensen die je komt van hetzelfde solar system of planetary system of beams. Oké, je moet daar even gaan zoeken om te connecten daarmee. En dan snap je bepaalde dingen wat je meemaakt in je leven. Waarom maak je daar mee? En van een lezen van mij, dan weet je het wel. Oké, het is de maand van de energie van de aarde, de element van de aarde, niet vergeten. Van de mensen die gebruik de engel. Het is Archangel Zachiel hier in deze maand. Dus riep Archangel Zachiel. Wat Archangel Zachiel doet. Hij brengt vrede. Hij genezen. Als daar is een plekje of een situatie of mensen of situatie wat vibrate op een low vibration. Hij brengt in de gold en de zilver violet flame. De gouden en zilveren violet flame. Oké? Dus stuur het naar een situatie. Dat is niet goed. Oké. Ik ga even door in mijn lezen, want het is echt, ja, ik doe verschillende manieren om mensen. Hi. We beginnen de maand of mei met die zodiac van de luchtmensen. Oké, voor de luchtmensen. De mensen die zijn jarig zijn de tweeling en dat is vanaf 20 mei. Begint de zodiac van de luchtenergie. En de luchtenergie zijn de zodiac mensen van de tweeling. De tweelingmensen zijn jaardag, dus deze boodschappen is voor jullie. Oké, als ik bekijk de hele maand van mei, in de beginning van mei hebben jullie in de eerste weken de week van de moon. Nou, de moon is een fantastisch, het is emotion. Maar je krijgt wel wat emotie, maar dat emotie laat je iets verlossen in je leven en dan trek je iets nieuws in je leven. Dus het is een maand van verandering en je bent een luchtteken. Dus verwacht verandering, iets wordt uit je leven terug. In de tweede week, het is de week van de zon. En in de week van de zon, wat gebeurt? Je bent een luchtenergie, dus de zon brengt nieuwe energie en jij brengt gewoon voor de rest van de mensen karmatic justice. Want in de energie, in de week van de vuur, de tweede week van mei, je brengt gewoon de weegschaal, de karmatic justice. Je brengt justice daar als de algemeen energie. Dus u, als een luchtteken, which justitie, rechtvaardig, is wel de Libran-teken, die weegschaalteken. En de weegschaalteken is hier om de rest van de mensen om te helpen in de tweede week. Dus het is fantastisch als je bent een luchtmens en je hebt iets mee te maken met justitie of een situatie die is niet goed in je leven.
Het is prachtig van wekens door in de tweede week. Daar komt op wel een balance. Als je hebt niks mee te maken met justitie, het is een karmatic balance in de tweede week of mei 2016. Als we bekijken de derde week of mei, daar is iets tussen de tweede week en de derde week. Want we beginnen de derde week. De derde week of mei is de week van justitie, rechtvaardigheid. Het is vaker toegekomen in dit jaar van 2016. Ongelooflijk. Maar ja, het is vaker gekomen en dit zegt ja, dat je moet opletten en bekijken hier van wekens doordat het is nou de tweede keer in de maand dat is gekomen. Dus dat betekent dat er is iets onttrek in je leven dat je moet wel gebalanced. Dus als het is iets van justitie of een groep van of mensen of je hebt iets met een relatie in je leven of wat, dan in de derde week, dat wordt opgelost. Dus als daar was een uneven balance van karma en justitie in je leven, het wordt gebalanceerd. En dit in de derde week gaat met iemand, zoiets als je partner, je man, je vrouw. Dus als je bent in de feest van scheiding en je bent een luchtmensen, nou let maar hier op, de situatie wordt opgelost in de derde week. Als we kijken even naar de vierde week van mei 2016, voor jullie luchtmensen, wat gebeurt hier is dat je zit in gewoon een situatie van je moet even gaan balanceren. En je hebt de eerste en tweede en derde week de situatie proberen op te lossen. Maar op de vierde week ben je een beetje moe. En je bent in dat gehangde man positie. En dat betekent dat je bent gewoon moe. Je weet het niet meer. En de situatie dat zit op te lossen uit je leven komt goed. Vanwege dat voor alle de tweelingmensen, het is prachtig, want de lucht zodiac element is begonnen in de derde week. En in de vierde week, je vibreert in je eikel zodiac element en ook in je eikel ja, het is water, een week van water, want in deze maand heb je 2 weken van water. De eerste maand en de laatste maand is de week van water, dus verwachten wat emotional situatie in je leven. Maar het is allemaal karma clearing. Van wekens doordat de vierde weken komt de wiel van de wiel van fortune en die bracht de raad van fortune, die bracht gewoon goede dingen naar je toe. En die hebben een situatie dat je hebt heel lang in je leven, die hebben het wel opgelost. Dus als je bent een lukte mensen en je bent een tweeling, en ik moet wel zeggen, gefeliciteerd met die verjaardag. En voor de rest van de luchtmensen, de maand van mei is dat je werkt met andere mensen. Je brengt gewoon een balans, justitie balans en karmatic balance voor alle de rest van de zodiac mensen. Ik ga even door naar de zodiac mensen van de harde. Wie zijn de zodiac mensen van de harde? Die zijn de Stier, de Maagd en de Steenbok. Fantastisch. We beginnen de maand van mei in de zodiac elementen van de harde. En het is ook de element, de energie element van de maand is ook van de harde, which is fantastisch. Je kunt niks meer vragen. Dus als je bent een stermens, je bent jaardag vanaf 1 mei tot en met 20 mei. Het is fantastisch. 2016 is een fantastisch jaar voor jou als je bent een stermensen. En je bent jaardag
vanaf 1 mei tot en met 20 mei. Het is een fantastisch gefaciliteerd. Kijk, vanaf 2012, jullie stermensen en jullie aarde elementmensen, jullie, de zodiac van deze mensen, de aarde mensen, which is de stier, de maagd en de Steenbok, jullie hebben zoveel meegemaakt sinds 2012. Het is zoiets als Saturn komt binnen en haalt alles wat vibrate met je niet. Dat heeft geen consequenties in je leven niet meer. Saturn, die planeet Saturn, komt alles uit je leven uithalen en die gooit ze gewoon uit en zegt nu, begin van opnieuw. Dus als je bent een steermens, een maakmensen of een Steenbok, ik weet wat je hebt meegemaakt de laatste tijd, vanaf 2012 tot en met nu. Maar in deze maand van mei, de universe of gewoon geluk naar je te gebracht, samen met die energie van de lucht. Want de zodiac van de luchtmensen zijn prominent in deze maand van mei. En alle geluk voor alle zodiac aardemensen komt in de maand van mei. Het is een fantastische maand als je bent een stier, een maagd en een Steenbok. Ik ga even verder met de eerste week. De eerste week van mei 2016. Het is de week van de moon. En ik moet wel zeggen, voor alle zodiac aardemensen, jullie hebben geen problemen. Deze zijn goed emotie. Die eerste week is goed emotie voor jou, omdat de universe brak iets. Je hebt duidelijkheid. Het is een waterweek, maar de moon helpt je met deze energie. Vanwege doordat die overall energie van de eerste week, het is de zegwagen. En wanneer de zegwagen komt, die zegwagen is een ja. Dus whatever je probeert om te doen, zaken op te zetten of je hebt mee te maken met school of whatever, jij als een stermensen, als een maakmensen, als een Steenbokmensen, begin de eerste weken van mei 2016, het wordt fantastisch, oké? Als we gaan even verder naar de tweede week van mei 2016. We hebben de week van de zon. Het is fantastisch, mensen, voor jullie zodiac van de harde. Het is fantastisch, want de zon komt in. En dit is fantastisch voor jou, want de vuur energie is hier. En de vuur energie helpt de zodiac van de harde mensen. Daarbij ook komt de luchtenergie met de gerechtvaardigde kaart. Dus wat je doet in de tweede week, je zit gewoon karmatic justice. En als je hebt een legal situatie, justice. Je krijgt gebalanceerd van de situatie dat je hebt meegemaakt. Dus als je hebt iets met justitie, gerechtvaardigheid, oneerlijk dingen dat was gebeurd met jou, het komt in de tweede week. Ja, het komt goed. Het wordt gebalanceerd. Als je hebt niks met justice mee om te maken, je hebt karmic justice. Dat betekent dat je hele leven van 2012 was zo moeilijk voor jou. En nou karmatic justice komt binnen om de situatie even te balanceren. Ik ga even verder naar de derde week. En het is fantastisch. De derde week is absolutely fantastisch. Het is het eind van de stier, de zodiac van de stier energy. En de zodiac van de earth energy. Maar het is fantastisch. Je eindigt de week als je bent een stiermensen. Je eindigt de week met een fantastisch tijd. Vanwege door je bent jaardag vanaf 1 mei tot en met de 20. En in deze week, de derde week, karmatic justice.
It is zoiets als de universe brengt you gewoon spullen dat je hebt niet verwacht. Oké? Nou, dit derde week is een fantastic week. Je hebt geen idee wat te verwachten. Want de universe brengt gewoon geluk, succes, abundantie, rijkdom. Voor de Stiermensen, maar ook voor de Maagdmensen en van de Steenbok mensen. Voor jullie mensen, die energie van de aarde is hier de hele maand jullie om te helpen. En de universe zit hier achter om jullie om te helpen. Wat je moet ook zeggen is dat jullie hebben wel een situatie dat je moet oplossen met iemand. Het kan een partner, which is je partner, je man of je vrouw. En het kan ook zijn een zakelijke relatie of collega's, mensen op de workfloor of wat. Maar dit karmatic justice met iemand anders, het is niet meer de mensen, het is gewoon een ander mensen. Dus misschien heb je een situatie van een relatie dat blijft hangen. Balance, come here. Justitie, kom binnen. Justitie is de kaart van de Weegschaal die komt binnen om balance, karmatic balance in de derde week te hebben. Oké? We gaan even verder en we gaan bekijken bij de vierde week. Op de vierde week, je bent een beetje moe. Er is zoveel goede dingen in je leven is gekomen. Het is de beginning. De vierde week is de beginning van de zodiac van de heer. De lucht van de heer. En het is ook een waterweek. Dus ja, natuurlijk, van alle verrassing wat je hebt de hele week daarvoor. Ja, ik kan wel voorstellen dat je bent helemaal moe. En je bent in een allemaal situatie in deze week. Maar het is oké, omdat je hebt zoveel gekregen in deze maand. Dat je denkt, ja. En de overall energy voor de vierde week, het was de raad van fortune. Dus, als ik heb gezegd in de beginning, voor alle de zodiac mensen die vibrate onder de aarde energy, dat is de ster, de maag en de steenbok mensen. Mei is een fantastisch maand voor jou. Je kunt niks meer vragen. Fantastisch. Ik wens jullie allemaal een prachtige maand van mei. Ik ga even verder naar de vuurmensen. Oké. Wie zijn de vuurmensen? Deze zijn de raam, de leeuws en de boogschutter. Dus, in de eerste week van de maand van mei 2016 voor deze vuurmensen, voor de ramenmensen, de eerste week is echt niet zo een goede week voor jou. Dat moet ik wel zeggen, want het is de week van de moon. De moon is illusie en jullie houden daar niet van dat illusie. Maar daarbij heb ik ook gekregen, die raammensen, het is echt geen goede week, de eerste week voor jullie. Als ik bekijk de Leeuw mensen, het is oké. Het is oké. Maar rustig doen. Jullie Leeuw zijn altijd geschromende en je wil zo groot doen en zomaar even dimmen. Dimmen deze week, oké? Als we kijken de boodschappenmensen, het is ook niet een goede week voor jullie boodschappenmensen. Het is de eerste week van mei. Het is geen goede week voor de boodschappenmensen. Oké? Dus doe maar even rustig. Als je probeert wat om te doen in de week, de overall energy is wel de zegwagen. Dus van de Leeuw-mensen, het is wel wat voor jou om door te gaan. Dus wat je verwacht om te doen, het is goed. Als we bekijken
De tweede, als we bekijken de tweede week in mei voor de vuurmensen. Oké, wat moet ik nou zeggen over de tweede week in mei voor jullie? Het is jullie week. And it is so fantastic omdat de energy vibration van die hele maand is de aardige maand. Dus de look van de aardig is hier om jullie te balanceren in de tweede week. Dus voor alle vuurmensen, dat zijn de ram, de leeuw en de boogschutter. Justitie komt in deze week om jou te helpen. Dat is de luchtkaart. Dus justitie komt in om jou te helpen. Dus als je hebt karmatic justice of iets was unjust tegen jou, dan het wordt wel verwerkt in deze weken. Maar als je werkt op een lage energy vibration, een low energy vibration, dan krijg je echt karma terug. Dus als jij hebt iemand wat hebt gedaan en je dacht dat je krijgt het wel van elkaar, nee. Want de Gematigdheid justice komt binnen en het ga je gewoon echt. De universe komt in met such een gevoel, met de lookhard van de Weegschaal, dat als je hebt iets onterecht gedaan in de tweede week van mei, het komt gewoon vlug terug naar jou. Dus als je bent een ram, als je bent een leeuw, als je bent een boogschutter, de tweede week van mei komt iets echt terug. Dus hoop dat je vibreert op een higher vibration en je hebt goede dingen goed gedaan. Vanwege dat de scheel van karma, de karmatic justice wordt gebalanced en de justitie rechtvaardig wordt ook gebalanced. In de derde week van mei 2016 nogmaals, en dit gaat voor iedereen. Als je heeft een rechtszaak met je partner, met iemand dat je hebt samengeleefd met dit heeft mee te maken met een geliefde, dat je hebt een situatie dat je moet opgelost. Los het wel op, want de universe komt in de derde weken van mei en de universe gaat het oplossen. Dus als je bent een ram, een leeuw of een sagittarius boogschutter, de universe komt in de derde weken en die gaat echt whatever karmatic justice of whatever situatie dat je hebt met een geliefde. Ik kan je moeder, je vader of iets, maar is een geliefde met je zus, je broer of wat. De universe komt binnen samen met de weegschaal, want de justitie energie is de weegschaal energie en die komt binnen en die gaat het oplossen voor jou. Dus ik geef het wel door. Het is geen goede en geen slechte boodschappen. Ik zie boodschappen niet goede of slechte, maar die energie van een situatie dat je hebt met iemand anders, die moet opgelost en op de derde weken van mei, de universe komt binnen en die gaat het echt opgelost en er is niks meer dat je kan doen hiermee. Ja? We gaan even verder naar de vierde week. In de vierde week, wat gebeurt in de eerste, de tweede en de derde week, especially de tweede en de derde week, maak je helemaal uitgeput. Zo uitgeput dat je denkt, dit is echt geen goede maand voor mij. Je bent een vuurmens. En de enige energie dat was in de maand voor jou, het was in de tweede week. En in de tweede week, wat gebeurt is dat je hebt alleen 1 week de balanced energie in de maand van mei. Dus de laatste week, de vierde week in mei, je wordt helemaal uitgeput. En dat komt doordat de eerste week was het de week van de water. De tweede week was jouw week. En de derde week was een luchtenergie. And whatever that was onterecht of whatever dat jij hebt tegen iemand anders gedaan, the universe komt in deze maand as a few person. Dus als je bent nogmaals een ram, een leeuw of een
Boogschutter, het is geen goede maand, de maand van mei voor jou, als je vibrate op een lower vibration. Niet voor iedereen. Alleen als je vibrate op een lower vibration. Oké? En de laatste week, als ik zit om te zeggen, je krijgt de algemeen energie als de raad van fortune. Dus kijk, als je bent een goede mensen en je stuurt altijd goede kamer uit, dan krijg je goede kamer terug. Als je bent een slechte mensen en je bent onder de zodiac van de vuur, dan krijg je gewoon wat je hebt uitgegeven. Dus verwacht goed als je hebt goed uitgegeven. Verwacht niet zo goed als je hebt dat uitgegeven. En ja, sorry, dat is de energy vibration dat ik krijg voor jullie. Dus gewoon manipuleer de energies rond jou in een goede manier. Ik ga even verder naar de water. De watermensen. En de zodiac sign van de water. Oeh, dat ging snel. Oké, de zodiac sign van de water. Wat is hier gebeurd nou? Voor jullie mensen, de watermensen. Het is een goede maand voor jullie ook. Een goed maand, niet perfect. Niet zoiets als de zodiac sign van de aarde. Wie zijn de watermensen? De watermensen zijn de vismensen, de kreeftmensen en de schorpioennetje. De eerste week van mei, het is jullie week. Het is jullie week. En jullie vibrate. Oh, dit is fantastisch. Van wekensdatum. Voor jullie watermensen. De eerste week is jullie week. En jullie hebben ook een beetje moeilijke stukje gehad de laatste tijd. Echt, jullie hebben wel moeilijke stukje gehad de laatste tijd. Maar de eerste week van mei, het is jouw week. Het is fantastisch. Je kunt daar niks meer van vragen. Het is gewoon fantastisch. Als we bekijken wat gebeurt er, is dat de moon komt intuïtie en jij helpt die andere mensen om emotionele situatie op te lossen in de maand of mei. En dan die eerste week. En dan de sekwagen komt en de sekwagen helpt de mensen samen met jullie om dat emotion weg te werken. En het is yes, want als dingen worden uit je leven gehad in emotionele situaties, maar het is ook een week van intuïtie voor jullie als een zodiac water element mensen. Dus dit is fantastisch voor jullie. Dus als je bent iets verpland vanaf de eerste weken, ik zal zeggen, ga eens even door. De tweede week is een week dat komt met een zware energie voor jou. Echt een zware energie. En waarom is dat? Is dat je zit te vibrate in een week van die energie van de zon. Vuurenergie. Maar wat dat energie samen met de energie van de maand van de earth en je zit ook in de zodiac energie van de aarde, dat helpt je een beetje. En dit is goed van wekens doordat je zit wat energie te balance. En je gaat deze situatie even balance. Is karmatic. Je zit wat karmatic situatie. Als je hebt een rekzak in de maand, in de tweede week, het wordt opgelost. Omdat de vuurenergie, het is een week van de vuurenergie. Dus als dat was een situatie of een rechtszaak of iets dat je hebt mee te maken in dat instantie dat je was unjust behandeld. Het wordt opgelost in de tweede week. Oké? Ik ga even verder. En het is ook de derde week voor alle de zodiac van de watermensen. Het is ook nog een fantastische week. Ongelooflijk. Van wekens door dat. Daar is een situatie. Daar, je heeft mee te maken met een situatie met een geliefde. Dat wordt gebalanceerd. Het is een karma dat je. Het is een cosmic karma.
Dat betekent dat deze karma dat je moet kan oplossen en verwerken met this person, is een karma dat je hebt in meerdere leven daarvoor. Dus voor de mensen die geloven niet in vorige leven en dat je bent gereconneerd, dan deze maand ga je wat leren, want er is zoveel karmatic justice. Dat wordt gewoon gebalanceerd in de maand van mei. Dus leren, want als je komt tegen mensen en het is gewoon onverschil met mensen, miscommunicatie, situatie dat gaat van toen je klein was, met je moeder, met je zus, met je broer, met relatie, karmatic, we noemen deze karmatic relatie, dat je moet samen kan aanwerken. En het wordt in de tweede en de derde weken opgelost. Nadat wordt opgelost in de vierde weken, het is je week, het is de zodiacweek van water, maar je wordt zo plotseling moe, je wordt uitgeput, maar je komt terug om even de energie op te reiken, vanwege doordat de raad van fortune komt binnen en het brak jij extra help, zeg maar zo, en extra rijkdom. Ook vanwege dat jullie zijn, especially de vismensen, jullie zijn gewoon door zware vuur. Jullie zijn door de tornado, de water, de storm en alles ook meegemaakt vanaf 2012. Dus nu wordt een beetje balans voor jullie ook in je leven gekomen. En dit is fantastisch. Je kunt hier echt niet voor iets anders gaan vragen. Wauw. Het is fantastisch. Dus voor de zodiac van de watermensen, maak geen zorgen. Het wordt echt goed voor jullie. Het komt goed. En ik ga even verder met de special deel van de lezing. Fantastisch mensen. De overall energy voor de maand van mei 2016. De algemeen energie. Het is yes. Geslaagd, victory, succes, triumph. It's a ja. Een ja. Dus, als je hebt jaardag in de maand van mei, vanaf de eerste tot en met de 31 mei 2016, ja. In de laatste weken, whatever, van de eerste weken tot de tweede week is een ja. Je hebt een ja, want hij was hier in de eerste week. Als je verjaardag was in de eerste week, is een ja voor jou. En de algemeen energie, het is ook de zegwagen. Dus voor de mensen in de maand of mei, brilliant. Je kunt nooit iets anders vragen voor de stermensen en de tweelingmensen. Je krijgt gewoon fantastisch maand van mei 2016. Je zit de hele jaarkamer te verwerken, oké? Voor de mensen who werken aan de chakras, en iedereen moet aan zijn chakras werken, oké? Mensen zeggen dat er 7 chakras, en ik zeg het nogmaals, daar is meer chakra, maar de meest belangrijke chakras nou is de 12 chakra, oké? En dit is het zegt de 7 chakra, omdat mensen, ja, deze kaart hebben alleen 7 chakra, maar actually, we moeten op de 12 chakra. De crown chakra gaan we hier aan werken, oké? En we gaan gewoon de universe even vragen. Ik vraag de universe om te even mijn chakra schoon te maken. En laat mijn chakra even vibrate op een higher vibration manier, oké? Je moet gewoon werken aan je
crown chakra. Deze maand is je crown chakra. Door je crown chakra krijg je heel veel goede ideeën, creativity. En doordat kan je iets nieuws in de wereld brengen om andere mensen om te helpen. We gaan even door en we gaan naar die eerste orbs card. En dat is de nummer 14 orbs card. En deze harp is een uitnodiging van de Galaxian Council die uitnodigt jullie om even bij te zijn. Dus als je mediteert aan deze kaart, je wordt connected met de Galactican Masters. Oké? En je vraagt jezelf af, wat is ze over aan het zeggen? Ja. Onze galaxy heeft bepaalde, so it says either land have an minister of an governed body, an override system. Zo is de universe. En wij zijn, wij hebben wel galactican ambassadors en galactican masters. Oké? En jij kan altijd met deze arbs om te connecten met ze. Oké? De tweede harps dat ik heb, dit is, en this is so brilliant. Ik vind dit zo leuk. We werken met de gele. En wanneer de geel komt binnen, je denkt over de zon. En we denken over Archangel Gabriel. Maar de sun energy, het is gewoon goed. Het is goed vitality energy. En deze orb helpt je om te werken, om je intuïtie aan te werken, om je intuïtie sterker te worden. En daar zijn mensen die hebben, we noemen het de buikgevoel in Nederlands. Ik ga vanuit mijn buikgevoel, maar het is eigenlijk je intuïtie, oké? En deze harp ga je helpen je intuïtie om sterker te worden, oké? Omdat iedereen heeft de intuïtie. Het is gewoon je buikgevoel dat we zeggen. Wij zeggen buikgevoel, maar het is eigenlijk je intuïtie, oké? En als je daar aan werkt, geloof me, je hebt niemand nodig om wat aan jou te vertellen. Af en toe dan kan je mensen even vragen. Maar als je werkt vanuit je intuïtie, dan ga je leven op een goede... Dan weet je leven gaat goed, weet je. Dan heb je geen ups en downs en heen en weer. Weet je, dan je leven is gewoon gebalanceerd. Oké? Want dat gaat het over. Alles in je leven moet gebalanceerd. Alle je relatie, alle situatie, alle vriendschap, alles, je werk, alles moet te balanceren. En dan ga je leven gewoon op een goed vibration, op een goede manier. We gaan even verder. En we hebben de oracle. En het says naar de zee. En wat betekent naar de zee? Oké. Als de oracle zegt naar de zee, dat betekent dat goede dingen komen naar je toe. Oké. Want wat veel mensen snappen niet, is dat alles in je leven, alles is zoiets als onze leven zijn een vlam. Onze leven zijn puzzelstukje, een stuk. Dus je denkt vanaf, je bent 0 tot en met 1. 0 tot en met je leeftijd nou. Het is allemaal stukken. Iedere jaar, iedere ding dat gebeurt in je leven is een stuk van een puzzel. En dat puzzel is jouw hele leven wat je zit om te maken. Zie jezelf en je leven en alle dingen in je leven als een vlam. Alles have connectie. Alles have connectie. Dat is een reden waarom je komt tegen bepaalde mensen. Is een reden waarom je werkt ergens. Omdat je moet je kamer even kan kleren met mensen daar. Is een reden waarom je ergens woont. Is een reden waarom je loopt naar een supermarkt. Daar is reden voor alles in je leven. En daar is een connectie daar ook. Dus soms kom je tegen mensen en je zegt, oh, ken je die? En die zegt ja. Of je ontmoet iemand via een van je kennissen. Het is een reden waarom, omdat alles heeft een connectie, oké? Wat ik wil ook zeggen is reorganisatie. Je moet je leven gaan reorganiseren. En als je dat doet, dan valt alle stukje op de juiste plekje. Oké, zo moet je het even snappen. En
Als je de plekjes niet goed op de juiste plekjes zit, dan gaat het zo. Dan altijd, het is soms goed en soms is het niet goed en soms, ja. Dus alles werken met een bepaalde manier. En wanneer deze kaart komt binnen, dat betekent dat ga even in jezelf kan zoeken, je divine blueprint. Wat is je divine blueprint? Nogmaals, het is dat career, het is dat kracht dat je hebt in iets wat je kan goed, iets wat je kan goed doen, iets dat je voelt je thuis met. Het is iets wat je doet en dat is je career. En als je het doet, dan ja, voel je zoiets als je zit je hobby om te doen. Ga even dat speciaal dingen zoeken. Want iedereen is gemaakt en gestuurd met een bepaalde vak. En de vak is wat je zoekt. Je levensvak. Wat is je levensdoel om hier te zijn? Oké? En we gaan even verder. En nadat van de maps de nummer 7 kaart. En ik zeg de unknown. Je gaat even in ja, iets dat is verremd voor jou. Ja? Zoiets als je WWW is afgelopen en je dacht, ja, ik ga van mezelf beginnen. Maar ja, dat is onverwacht. Je weet het niet. Je weet niet hoe het gaat eigenlijk. Dus je moet gaan vragen. Je moet onderzoek gaan doen. Weet je? Dus je gaat in iets wat je hebt geen verstand van. Maar ga, want de universe altijd helpt je, weet je. Want als je gelooft in iets en je gaat daar iets voor proberen om te doen, dan doors, alles komt open, mensen komen op je pad en help jij om je winsten en dromen uit te komen. Dus soms heb je een idee en je denkt, ja, en blijven daar. Weet je, en je denkt, ja, ik ga dat even proberen, weet je. Want soms zitten mensen en ze hebben er helemaal niks aan te doen en ze worden helemaal gek. En dan je denkt, hey, ik heb dit altijd leuk gevonden. Nu, ik ga hier proberen. En kom je op dat je career, dat divine career, dat was bedoeld voor jou om de mensen om te helpen, om de universe te helpen. Dus is iets onverwacht. Je weet niks daarover, je weet niet hoe dat werkt, hoe dat is in elkaar. Ga daarvoor, want je wordt verrast en je krijgt een goed verrassing daarvan. Oké? Oh, ik vond deze maand te lezen is zo leuk. Het is echt leuk. Nou, we hebben de ghost, ja, die hongergeest. De hongergeest. En wanneer de hongergeest komt op, is dat de situatie in je leven is opgelost en het wordt weggeweken. En nu heb je zo'n honger om iets anders aan te doen. Om jezelf lekker te bezig met iets anders, weet je. En je denkt, ja, ik wil iets anders gaan doen. Ik ga even nadenken, wat wil ik nu gaan doen, weet je. En de hele maand, het gaat over u als een persoon, als een individual, als eengene. Het gaat, weet je, over jezelf. Want je moet de dingen oplossen met andere mensen, partnerschap en zo. Maar je komt op het einde. Je gaat iets brilliant krijgen, je gaat brilliant ideeën krijgen, je gaat daaraan werken en het komt goed. En waarom zeg ik dat het komt goed? Omdat de well-watchers zijn hier. En wanneer de well-watchers zijn, dat betekent dat de universe is hier en zoiets is een wishing well. Een gewinste wel, een gewinste watergaat, waar je gaat even je hoge dik doen en gooi je de coin daarin en je wensen gaat echt komen. Ja, het is geen magie, het is geen magic of wat. Het is wanneer je weet, je hebt een gedachte om iets goed voor de mensheid te doen. De universe altijd helpt je daarmee. En ik ga zeggen, ik vind het een fantastic month. Het wordt een fantastic month. Gebruik de energies in this month. Gebruik de energies vibration. En ik ga zeggen, bedankt om je terugkomst en tot de maand juni.